Sjoerd de Vries van Twellegeer heeft hem zijn eerste WK-sprint woloos vaststeld. Benamen de eerste dag is pet, want op de 400 meter wordt er 23ste en op de 1000 meter gaat het maar een 24ste plak nog minder. Hij baalt ook griezelig. Ja, ontzettend natuurlijk. Ze verstelt zich net voor, die 400 die rond natuurlijk helemaal in de soep. En die nam ik al te volle maai op die 1000. En dan wist ik gewoon even op mijn oren focus kies aan 1000 meter in. En dan cruise en gast ik nog eens even voorlangs en dan maak ik nog een inschattingsfout. Dus dan wist hij niet een keer heel slecht in het klassement. Want dat is sprinten natuurlijk. Dus dat wil ik Joet voor rug zetten. Dat dochter. Hij riet een persoonlijk record op zowel de 400 als de 1000 meter. Hij pakt zelfs het brons op die laatste afstand. Dat is niet alleen voor hemzelf wichtig, maar ook voor Nederland. Want daardoor maakt er ook takomhier 4 Nederlanders naar het WK sprint. Ja, dat kan ze Joet alleen maar beter van. En dan moeten ze even wat zelfvertrouwen weer ombrengen of omkrijgen. En dat lukte wel een beetje op die 400. En op die 1000 voelde het weer een beetje op zijn plak. En als je het redden wist, dan ligt er gewoon een beetje een niveautje. En ik ben wel blij dat het, nou ik zeg je in het klassement, dat in ieder geval de 4e startplak voor Nederland net in gevaar is. En dan kan we volgend jaar weer met jou mooi heen. Stefan Groothuis is uiteindelijk de grote man. Hij riet met 1.06.96 een Nederlands record op de 1000 meter en dat is echt goed voor de vrouwtitel. Want alle concurrenten bieden haar een stikken op de tijd van Groothuis. En dan de vrouwen. Van Marit Leenstra van Wiekel en Thijsje Oenema van de Jouwer is het haar een debuut op het WK Sprint. Ze hadden er beide een oorgevoel aan oer. Oenema let het benamen op haar favoriete afstand, de 400 meter, Lizze. Ze wordt een keer 12e en een keer 9e en dat is voor haar net goed genoeg. Op de 1000 meter riet ze haar frustraties eruit, maar een dik persoonlijk record. Ze herstelt haar dus al, maar het 10e plak in het eindklassement valt aan. Leenstra docht het beter, ze zit bekend als allroundster, maar het uitstapje naar de sprint voldocht goed. Het is gewoon als een allround toernooi, omdat het ging wel 4 afstand, was gewoon volle bak ingaan moest. En met de foutje meteen direct uitstraft werd. Maar ik denk ook een heel goed toernooi rijden en dat me goed uitgegaan is. Benamen op de 1000 meters maakt ze indruk. Ze wordt een keer tweede en een keer derde. En in die laatste race komt ze heel dicht bij het Nederlandse record van Irene Wust. Het scheelt uiteindelijk maar 600ste, maar Leenstra is tevreden met het 8e plak in het eindklassement. Ja, het is natuurlijk een sprinttoernooi, maar om dan 2 keer op 1000 meter op het podium te staan, dat is wel heel mooi. Nou, de 400 nog een beetje verbeteren en dan wordt het echt sprinten. Maar een heel mooi afsluiten met deze 1000 meter. Echt wij een mooie PR en dicht bij het Nederlandse record. Jammer dat ik net pakken kon, maar een heel mooi toernooi denk ik. De vrouwtitel gaat uiteindelijk naar de Chinese Ying Yu, die ter met een vrouwrecord op de 400 meter de basis verlaat. Importvriezinne Margot Boer van Grauw wordt uiteindelijk de beste Nederlandse. Ze eindigt het correct boeten het podium op het 4e plak.